Het heeft jaren van voorbereiding gekost, maar vandaag is het dan eindelijk zover. De eerste race van de Super League Formula, hier op Donington Park. PSV zit bij de kwalificaties in groep A. En dat is onder andere bij Liverpool, Sevilla en het Braziliaanse Flamengo. Maar we gaan eerst in de paddock kijken hoe het er daarbij staat. En hier staat hij dan, die mooie rood-witte bolide van PSV. Die startklaar wordt gemaakt voor de kwalificatierondes. Er is de laatste maanden hard gewerkt om dit project van de grond te krijgen. Vele mensen, vele uren en veel zweet en tranen. Hoe gaat de kwalificatieronde in zijn werking? 'S Morgens zijn de deelnemers verdeeld in twee groepen, groep A en groep B. De snelste vier per groep gaan door naar de kruisfinales. En Jelmer Buurman rijdt de tweede snelste tijd in zijn groep. In de kwartfinale rijdt Buurman tegen Enrico Toccacello, die uitkomt voor AS Roma. En wederom gaat het goed. PSV wint en gaat naar de halve finale. Ja, dit is ontzettend leuk. Uiteraard word ik wel per sms ook op de hoogte gehouden van de voetbalwedstrijd. Het staat nog 0-0, we zijn een paar minuutjes bezig. Maar in ieder geval is het erg leuk, want er is hier eigenlijk een soort kwartfinale, halve finale, finale voor het kwalificeren voor de race. En dat maakt het enorm interessant, want Jelmer is in ieder geval doorgedrongen tot de laatste vier. Dat betekent dat hij in ieder geval startnummer 4 krijgt in de race. Dat is erg leuk om te zien. Ja, hij doet het verrassend goed, hè? Nou, ik zou willen zeggen, hij doet het naar verwachting goed. Maar ook voor mij is dit een verrassing, omdat we niet wisten wat we ervan konden verwachten. Maar de auto doet het goed, heb ik in de gaten en heb ik ook begrepen. En hij doet het inderdaad erg leuk. Dit is toch iets anders dan voetbal. We horen de motoren alweer aankomen. Is dit toch ook een beetje een jongensdroom om dit zo van dichtbij te zien? Ja, vooral als dit soort geluiden komen, waarbij ik mezelf niet eens meer hoor. In ieder geval komt nu dadelijk een Nederlander ook nog voorbij, want het is Robert Doornbos van AC Milan, die overigens ook ontiegelijk hard rijdt. En daar komt hij. Ja. Nou, wellicht dat hij in de halve finale tegen onze eigen Jelmer moet en dan zien we wel hoe ver we komen. Het is een beetje zoals kleine jongens willen of op het voetbalveld staan of in een snelle auto zitten. Voelt u zich ook weer een beetje jong als u hier dan staat? Ja, absoluut. Het werd alleen niet Robert Doornbos, maar de Italiaan Davide Rigon, die voor Beijing Guan rijdt. Buurman rijdt de ene snelste dagtijd, maar moet de Italiaanse coureur toch voorlaten. Zodoende start de Nederlander morgen op de derde positie. We hadden een aardige achterstand. Veel problemen gehad in de aanloop van het seizoen, waardoor we heel weinig hebben kunnen rijden. En vanochtend wat dingen geprobeerd. En eigenlijk vanochtend toen begonnen waren we echt lagen heel ver achter, waren behoorlijk wat te langzaam. En toch in de sessies de auto's verbeterd. Ik met mijn engineers, weet je, een praatje en dan zeg je, dan heb je het erover wat er aan de hand is, wat het probleem is, wat er verbeterd moet worden. Zo probeer je hem optimaal te maken en dat is aardig gelukt, want we komen nu goed in de buurt van pole position. Ja, gisteren werd je achtste, vandaag derde. Ligt dat dan echt aan die verbeteringen van de auto of ben je zelf een stuk beter gaan rijden? Nou, eergisteren toen we hadden zeg maar twee sessies. En de eerste hadden we nauwelijks gereden. Toen was echt de eerste keer dat we met de auto reden, dus dan kan je niet echt naar kijken. In de tweede sessie stond ik vijfde, dus daar stond ik wel aardig redelijk goed bij. Maar goed, vanochtend begonnen en toen hadden we weer een grote achterstand en toch uiteindelijk weer naar voren gekomen, zeg maar. Dus gewoon het team heeft super hard doorgewerkt. De hele nacht hebben ze hier doorgebracht. Ze hebben geloof ik een uurtje op de grond geslapen. Dus ze hebben echt hard hun best gedaan. Dus vandaag is het heel goed gegaan. Wat is je verwachting voor morgen? Waar streef je naar? Het is heel moeilijk. Morgen rijden we met 150 liter brandstof. En die auto die weegt 750 kilo ongeveer. Dus als je daar nou nog eens 150 liter extra in gaat stoppen, dan krijg je een hele andere auto. En helaas, omdat we wat problemen hebben gehad in het begin van het seizoen, in de aanloop van het seizoen, hebben we dat niet kunnen testen. Dus wat dat betreft hebben we ook weer een achterstand. En de andere teams die hebben het wel geprobeerd. Dus het wordt totaal nieuw voor ons. En het is even afwachten hoe de auto erop gaat reageren. Maar hopelijk hebben we niet te veel problemen. En het podium zou echt super zijn.